Dat Reinier Paping Joert centraal stiert in het Retreat Museum is eens net te missen. De sportheld hier op een interne tentoonstelling over hem en de oren topwedstrijdrieders van 63. En het eerste boek over Reinier Paping is uw presenteren Onemans zelfs. Dat zijn 84 serie op deze wijze viert worden zo, kwam super wat onverwacht. Dat had ik niet geweten. Dat heeft Gauke allemaal versierd. En dat het zo uit zou pakken, dat was allemaal mensen die ik ook kende. En ik geen 30, 40 jaar meer gezien heb. En dan zie je ze weer terug. Dan denk je, goh, leuk hoor. Een bijzonder Jiddisch feest dus, maar gasten van namen. Kijk, weet je wat het is? Als Elfstedenwinnaar ben je natuurlijk speciaal. Er zijn natuurlijk heel weinig van en sowieso het worden er steeds minder. En Reinier is natuurlijk altijd een hele amicabele en aardige man. En we komen elkaar toch bij regelmaat wel tegen. Ja, en dan vind ik als zo'n man 85 wordt, dan moet je gewoon een acte de présence geven. Ik vind het ook altijd heel gezellig om hier te zijn. Dus ja, het is hier bijna thuiskomen.